Welkom bij een nieuwe vlog. Je hoort even in mijn hoes, want... Oh nee, shit, ik ben in het Nederlands. Hè? Welkom bij een nieuwe vlog. Vandaag even vanuit mijn huis, want ik heb hier een kantoor thuis van ons reclamebedrijf. Haat of Kruller. Die zit Bart ook, het is mijn business compagnon. Ja, we hebben een uitdaging vandaag. We hebben namelijk laatst een... ja... Het is een lamp. Maar we moeten eerst op zoek naar holle wandpluggen. Ja, holle wand. Hey joh! Hier! Ik help je even een handje. Goed gezegd, joh. Ja. Nou, we zijn dus onderweg naar Auke Rauwerda voor het ijzerwaren. Dit is waar we het code rood is vandaag, denk ik. Nog steeds. Wow. Dit is echt ongelooflijk, hè? Normaal, hoor. Dit is niet normaal meer, of wel? Je gaat hier zo op je bek. Holle wandpluggen. Sta je achter de toonbank alweer? Jongen. Wat een bakjes. We moeten maar even vragen hier, denk ik, want hier komen wij ook niet uit. Dan heb je ook van die omvallen, zeg maar. Ja, dit is al beter, denk ik. Nou, Bart. Ik zou zeggen, laat de buit maar even zien. Visje? Ja. Hey, dat is een zijn christelijke holle wandpluggen. Oh. Oh. Vissie. Dat ruikt hier wel een beetje vreemd. Wat is dit? Gadver. Italiaans. Hey. Och, daar hebben we hem weer, hoor. Oes. Oh, ik vind dit lekker, hè? Nou, dan gaan we weer naar binnen. Nou, de holle wandpluggen die zitten er nu in. We hebben de stroom nog niet verlegd, dus dat wordt denk ik vandaag ook niet. Ja. Nee, dat weet ik eigenlijk ook niet. Wat zeg ik nou eigenlijk? Super. Ik heb net de stroom eraf gehaald. Ja, Bart heeft wel eens een keer een klap gehad, dus hij wil heel graag zeker zijn dat ik de stroom eraf heb gehaald. Ja. Wat is er gebeurd, Bart, toen jij een klap hebt gehad van de stroom? Ik was bezig met een lampje op te hangen. Een ijzeren lampje en ik had de aarde al aangesloten. Alleen toen drukte ik de plus er tegenaan. Terwijl er nog stroom op stond. Dus toen kreeg ik de ijzeren lamp op mijn kop. En ja, dat was een heel raar gevoel. Niet prettig. Nee, het voelt alsof je een keiharde klap in je middenrif krijgt. Oké, echt in je middenrif gewoon. Ja, hier zo. Hier, Ja, hier. hier. Ja, hey, joh. Echt een flinke tik. Bart Volberda. Hallo, Malou. Dat was wel wat jammer. Het is nu zo rond kwart voor 1, denk ik ongeveer. En de ijzel is zo'n beetje helemaal verdwenen, heb ik het idee. Het is een beetje boven nul. Ja, ik weet nog steeds niet wat voor een Nederlands accent ik aan zal nemen. We gaan gewoon even een paar TL-lampen halen nu. Want de andere lampen die deden het niet, hè. Dus daar moeten we even kijken bij het TDC. Hebben zo de hering en Berkje Kibbeling meer. Oké, hè? TDC is dus echt een fantastische winkel, want we hebben daar direct alles gevonden wat we nodig hebben. We hadden nog een kabelgootje nodig, hadden ze er ook. Een afdekplaatje nodig, hadden ze ook. Nou, natuurlijk de TL-lampen die we nodig hadden, zodat de lamp functioneert, hadden ze ook. Dus waarschijnlijk krijgen we vandaag gewoon alles af met die lampen. Dat is toch fantastisch? Nog een? Bedankt voor het kijken naar deze klusvlog. Lamp doet het. Vond je het een leuk filmpje? Doe dan een duim omhoog.
Wil je abonneren? Abonneer je dan. Misschien ben ik er morgen weer. Misschien ook wel niet. Dan zullen we maar even bekijken. Allemaal het beste. Hoes. Gaat ook nog niet achteraan. Loopt die weer met zijn ballen te dralen?